bij de Noorderrondtocht in 2017. Inmiddels alweer 4 jaar geleden dat we in 2013 zijn begonnen. Daar was de aanleiding eigenlijk het feit dat in 1963 we de Elfstedentocht hadden. De helft van 63. En natuurlijk in 63 de Noorderrondritten die gewonnen werd door Jan Uitham, onze schaatsfenomeen. Jan sprak ik ongeveer 2 jaar van tevoren. Jan zei tegen mij, kunnen wij ook niet een soort van Elfstedenwandeltocht doen, maar dan in Groningen volgens de Noorderrondritten. Nou, dat leek mij natuurlijk een prima plan. Ik zei, alleen Jan, wij gaan niet eerder starten dan in 1963 of in 2013, want dan is het precies 50 jaar geleden dat jij de Noorderrondritten won in Winsen. Dus dat was eigenlijk de feitelijke aanleiding dat we begonnen zijn met de Noorderrondtochten. Op de Noorderrondtochten is Jan dan ook uitbundig gevierd, want hij heeft natuurlijk de start en de opening heeft hij gedaan van het evenement. Maar in Winsum, waar hij op 26 januari 1963 finishte, daar was op 26 januari 2013 een enorme mooie huldiging in Winsum zelf. Nu, 4 jaar later, zitten we 20 jaar weer exact na de Noorderrondritten. De laatste Noorderrondritten van 1997, gewonnen door Arnold Stam. En vandaag begint ook weer de tweede tocht. Nagenoeg een beetje hetzelfde evenement als 4 jaar geleden. Meer deelnemers. We hebben zo'n kleine 600 deelnemers voor de wintervierdaagse. En een kleine 400 deelnemers hebben we voor de zaterdag en de zondag, waarmee we het evenement vol zit. Oké, en wat kunnen we verwachten vandaag? Als we kijken naar vandaag, hebben we denk ik een hele mooie route. Het weer zit in ieder geval mee. We hebben een lekker zonnetje hebben. We hebben wel tegen de wind in een klein beetje. Maar het ziet er gewoon hartstikke goed uit voor vandaag. Zijn er vandaag ook dingen onderweg, extra dingen zoals bij de Tocht van de Noord? Uiteraard. Alleen de Noorderrondtochten heeft wel een verschil met de Tocht van de Noord. De Noorderrondtocht is echt een prestatie, vierdaagse. Waar echt het lopen het belangrijkste is. Onderweg zijn er wel allerlei koek en zoopie tenten, kwast en noem maar op. En uiteraard wordt die wandelaar in Appingedam wordt die weer stevig onthaald met een lekker maaltijdje. En dan is het op naar de tweede. Gaatje, kop, de veur. Mensen, zet hem op. Succes en we zien elkaar in Appingedam. Ik denk dat de wandelaars in de goede banen leidt, zodat niet de mensen die nog moeten starten of meteen al met de starters meegaan. Theo, die loopt mee? Die loopt mee. Volledig afstand. Jezus, afstand. Succes vandaag. Dankjewel, jullie ook. Meneer, veel succes. Ja, ik wil verblind hier, dankjewel. Ja, inderdaad niks. Je bent normaal ook al verblind door je vrouw, denk ik. Ja, dat is mijn stukje, hè? Dat scheelt. Oh, dan kluun ik even door. Ja, 735 dames, daar gaan we. Ja. Ik loop de hele tocht mee, ja. Vorige keer ook meegedaan. Ja, hoe was die? Ja, dat was echt super. Enige winterweek in die winter was precies de week van de wintervierdaagse, dus ja, mooi kon je niet krijgen. Sneeuw, ijs, vorst, dooi, regen. En wat beweegt een mens om winters 4 dagen te lopen? De uitdaging. Okay. Ja, zeker is het een bijzondere dag, want het is de tweede Noorderrondtocht die we gaan organiseren. We gaan! Yeah. Hey! Succes dames! Ja, dank u! Thank you.
Als de buurt. Dankjewel. Ja, hoi. Daarom, hè? Ja. Lentie van Dielt voor de eerste keer. De eerste keer de Vierdaagse. Oké, okay. Dus geweldig. Ik dacht naar buiten gekomen, maar best terecht elkaar voor de eerste. Nou, dat valt wel mee. Ik denk dat je... Wat was het dan? Jetsen en Lucas. Jetsen en Lucas, naadje. Oké. Nou, veel succes. Ja, bedankt. Ja, dankjewel. Thank you.
Maar ik heb er al een zippel bij. Ja, dankjewel. Ze wonen soms in een woeste. Zij was wat stief van remotie. Toch kon ze zo kaal nu verwerken. Een vleutje hoeske achter die. De kinderen waren al lang de deur uit. Toch kwam ze ook nog op dorsterie. En was die daar ze tover vrouwen. In wezen ze op moe waar de zee. Had het nog nooit zo donker geweest. Of het werd altijd wel weer licht. 607. Een zwientje op tok en kankelaan. En twee modo's, een modeklontje. En in haar loopboel onbedaan. Zien alle leven haar arbeid. En moeke met acht kinders toes. Bie ze me daar. En pas om elke stiet bij. Had het nog nooit zo donker west. Of het werd altijd wel weer licht. Town opent een dag in december. Kreeg opa het zomers op een hart. Zijn dochter brengt hem in haar stad uit. Omdat ze het eigenlijk nooit vertrouwt. En aan het oog is overleden. Het mij verdorske zo begroot. Misschien was beter aan de zon best. Want drie weken later was ze dood. Het had nog nooit zo donker west. Of het werd altijd wel weer licht. Had het nog nooit zo donker geweest. Of het werd altijd wel weer. Mooi. Mooie dag. Ja, hè? Schitterend. De dode rijden nooit goed zijn. Want beide woont ze geen verlies. Ze rusten zacht door op het kerkhof. Vlak bij het hoeske achter die. Het had nog nooit zo donker geweest. Of het werd altijd wel weer licht. Het had nog nooit zo donker geweest. Of het werd altijd wel weer licht. Ja.
die andere is allemaal blauw. Super. Ja? Ja, geweldig. Geen waren nog? Helemaal niks. Nee, oké, okay, veel niks. Succes. Tot ziens. Doei. Ja, die vinden het schieben, weegt die dikke batterijen in die skinny jeans. En dat stil bleep stone, dat is niks voor me. Maar als ze trilde, ben ik er als de kitten beat. K-pop lemons, joh, de combi som. Alle kerels aan het bier, joh, de heulen om. Leid alleen een groep partners op de grootste show. Zoals in de media, maar ook gewoon een jong. Ben hier in Grun, worden beeft en schud. Maar voor Noorst die ellende ook wel veel gebeurt. Wie ben hier, wie ben trots op Grun? Gooi die scholders in mijn ronde en de mod, het lukt. Dus naar de plan om verdochte baren love te jut. Maar om te trillen tot de beeld nu de box te schud. Ah, let me hang hier wil door. Ik hoop maar dat ze stilstoot. Ik wil een zooi schud op die trilplot. Ik wil een zooi schud op die trilplot. Ik wil die zooi schud op die trilplot. Ik wil een zooi schud op die trilplot. Ik wil die zooi schud op die trilplot. Al die shon, op tv, daar is die gunnige vind. Daar je onverstand van de broezen en die jaren sliggen. Wil ik niet nooit met mee, ik in Nederlands sproot. Hust me nooit de ondertitel, want de gunnige tol. Spreek ik alleen nog in gun, ik gof een pek onder staat. Nou heb ik zin in met was, jong, regel maar wat. Smartphones aan de kaart, of zet hem op stil. Nou is het lekker lus, gewoon of Netflix en chill. Me morgen weer vaak, ik heb putje de bie. Nu gewoon de hand, nu de man, ben van biezel en miet. Ik beun hier, beun door, pak hier even de bie. En zal de barrel op de nacht, door het raakt het lief. Ik ben trots op Grun, gooi die scholders in mijn ronde en de man het lukt. Het is mij de plan om het op de baren op te jut. Maar om te trillen tot de beeld niet de boxen stuk. Ah, let me hang hier wil door. Ik hoop nooit dat ze stilstoot. Ik wil een zooi schud op die trilplot. Ik
Jantje, mag ik je foto? Viel op jou, oh nee, wat is dit nou? Zo'n fijn gevoel met iets te vergelijken. Ik weet niet wie je bent en of je mij wel kent. Dus zeg me nou, hoe kan ik jou bereiken? Ben je nog vrij? En zie je iets in mij? Ik vraag je, ben je nog vrij? Heb je een foto, een naam en een nummer? Schatje, mag ik je foto? En doe er ook je nummer bij. Schatje, mag ik je foto? Heb je een foto voor mij? Schatje, mag ik je foto? Kom, doe eens gek en maak me blij. Dit is de eerste keer, ik weet er echt niet meer. Hey, zo'n gevoel had ik nog nooit tevoren. Oh nee, wat moet ik nou met mijn gevoel voor jou? Wat jij van mij vindt, wil ik van je horen. Ben je nog vrij? En zie je iets in mij? Ik vraag je, ben je nog vrij? Heb je een foto, een naam en een nummer voor mij? Schatje, mag ik je foto? Schatje, mag ik je foto? En doe er ook je nummer bij. Schatje, mag ik je foto? Heb je een foto voor mij? Schatje, mag ik je foto? Kom, doe eens gek en maak me blij. Ben je nog vrij? En zie je.